In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Je hebt van die dagen, er is slecht weer en dan moeten we toch met een hele mooie zwarte auto gaan rijden. Doet me zeer. Dus daarom introduceer ik hem hier maar even. Dan blijft hij nog een beetje schoon, want straks als we gereden hebben ziet dat ding er natuurlijk niet meer uit. Ja, wat is dat nou? Kijk, dat is een Nes Healey. Dat was meneer Nes en dat was meneer Healey, Donald Healey. Dat is een leuk verhaal. Die Donald Healey die maakte in Engeland auto's. De Healey Silverstone en dat soort auto's. En hij was op weg naar Amerika, naar General Motors, om te gaan praten om een 8-cilinder te kopen om in die auto te zetten. Terwijl hij op de boot zit, komt hij de directeur van de firma Nes tegen. Nes was een Amerikaans automerk. Ik zei, wat ga je doen? Hij zegt, ik ga naar General Motors en ga de motor proberen te kopen. Hij zei, dat kun je rustig vergeten, want dat zijn ze nog aardig aantal kerels die doen dat niet. Als het nog niet lukt, kom maar bij mij. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Dus hij ging naar General Motors. General Motors, nee, daar beginnen we niet aan. Je bent te klein voor ons. We zijn te groot. Dus hij kreeg een samenwerking aan, Donald Healey, met de Nes-fabriek. Als je de motorkaphendel zoekt van binnen, ben je wel mooi druk overigens hoor. Want dan loop je nog wel even te zoeken, want zo moet hij open. Dat bedenk ik die ook niet, of wel? Kijk, hier ligt hij dan. Het is uiteindelijk geen 8-cilinder geworden. Die Nes heeft hem overgehaald om een 6-cilinder te doen. Een 4,1 liter 6-cilinder. Een hele dikke 6-cilinder. Het is een Le Mans Duel Jetfire Ambassador. Krijg het eruit hoor. En waarom heet hij nou zo? Dat is ook wel een leuk verhaal. In 1953 hebben ze met zo'n auto de derde prijs gehaald in Le Mans. Ja, u hoort het goed. En er is deze auto ontworpen. Dat is een auto die toen de tijd in 1951 $6.000 kostte. En je moet je voorstellen, een Corvette kostte de helft. Echt de helft. Dus het was een hele kostbare auto. Maar dat kan ook niet anders. Want Italiaanse design, die zijn er zelfs in Italië gebouwd. Amerikaanse motor. En hoe langer dat ik er naar kijk, hoe mooier ik hem vind. Ik vind die grill zo mooi. Kijk, dit is natuurlijk, het ontwerp is eigenlijk Italiaans met een snufje Engels. En die bumpers zijn weer Amerikaans. Ja, overdreven dikke bumpers is helemaal niet nodig. Kijk, ik denk dat die bumper alleen dat 100 kilo weegt, of 200 kilo misschien wel. Dat is helemaal niet nodig, maar het maakt hem toch wel op een of andere manier. Ik heb er pas 2 in mijn leven gehad. Je moet je voorstellen, er zijn er 314 gebouwd. Wat zou er over zijn? 150? Hooguit. Maar het is wel een echte Amerikaanse sportwagen. De Amerikanen die hebben zo'n bank. De Engelsman zou het nooit in zijn kop halen om een bank in een sportwagen te zetten. Nee, joh, er hoort toch gewoon 2 kuipstoelen in. We gaan rijden met dat ding. Dit is de 1. Dat is de 2. En dat is de 3. En meer hebben we er niet. Wat we nog wel hebben is een overdrive. Moet hij het wel doen. Ja, mensen, oude auto's met kinderen gedaan. Ook als ze helemaal gerestaureerd zijn. Wat me nu opvalt met rijden is, hij remde net niet goed, nu wel, tussentijd. De overdrive doet het niet en nog een paar kleine dingen. Dat is dan typisch iets van een gerestaureerde auto die nog niet de weg geweest is. Die krijgen alle kinderziektes komen eruit. Dat is eigenlijk redelijk normaal. Mensen, je moet eigenlijk met zo'n auto, als je gerestaureerd is, moet je eerst, voordat je beleeft, en dat doen wij ook, een paar 100 kilometer rijden. Dan haal je alle ellende eruit. Ik kan nog een stukje proberen hoor. Nee, hij doet niet. En knie zo je daarop let. Ja, u zult zich afvragen waarom eindigt hij nou midden in die loods? Nou, dat zal ik u vertellen. We hebben een jaarlijkse veiling, dat zijn onze eerdere auto's. En moet niet denken dat het allemaal ongerestaureerde auto's zijn. Nee, er staan prachtige auto's bij. En de kijkdagen zijn 29, 30 november, 1 december.
Dus als u het precies wil weten, als u het allemaal niet kunt onthouden, kijk op de site, u kunt het zien. En heeft veelal hele mooie auto's. Sla uw slag. De veiling start online op 21 november.